Welkom en goede avond bij de vaccinatie-update. De verkiezingen die komen eraan. Iedereen staat in de campagnestand. De heer Bruls zegt al als voorzitter van de veiligheidsregio, er moeten nog meer versoepelingen komen, maar daar zijn de meningen verdeeld over. Wij gaan ons bezighouden hier met vragen die u heeft gesteld via corona@omroeppnm.nl. En hier aan tafel zit Tijn Fransen. Welkom meneer Fransen, huisarts. U gaat de vragen zo meteen beantwoorden, maar eerst even het nieuws van de dag. Waar staat de teller op? Het aantal gevaccineerden, hè? Ja, dat begint toch wel toe te nemen gelukkig. Hè? Dus 1,3 miljoen ruim vaccinaties zijn er gezet momenteel. Ja, dat is goed nieuws. Ja. Precies, er zijn 1.336.670. Bij mij roept wel de vraag, op dat moment komt die op, zijn dat ook de eerste prikken of zijn dat alleen de eerste en de tweede prikken? Ja, dat zijn het totaal aantal gezette prikken, zeg maar. Dus dat is ook een deel, zijn dat de tweede prikken die gezet zijn. Ja. Ja. Dan het R-getal, dat baart wel een beetje zorgen. Dat gaat weer een beetje boven de 1 komen. En dat is geen goed teken. Ja, nee, inderdaad, als dat een getal dat onder de 1 moet zijn, hè, dus als het boven de 1 is, dan neemt het aantal besmettingen weer toe. En het is nu weer zo, inderdaad, dat de berekeningen laten zien dat dat getal weer boven de 1 is. Dus ja, dat is wel zorgwekkend. Ja, en het is niet zo dat mensen die voor de eerste keer geprikt zijn, meteen ook beschermd zijn. Mensen moeten weten dat dat niet het geval is, hè? Dat klopt. Het is niet zo dat als je de prik hebt gehad, het is sowieso dat voor de vaccinaties die we nu hebben, hè, dat je twee prikken nodig hebt om in ieder geval beter beschermd te zijn. Maar het is niet zo dat je na de prik dat je meteen kunt zeggen en ervan uit kunt gaan dat je beschermd bent. Dus nee. Het immuunsysteem moet eigenlijk wel de tijd hebben om die bescherming te bieden. Dus 2 tot 4 weken heb je daar wel voor nodig om die bescherming op te bouwen. Ja, er is enige reuring ontstaan dat sommige brieven vrij laat zijn binnengekomen met uitnodigingen om gevaccineerd te worden. Is dat u bekend? Ja, dat is wel bekend inderdaad. Dat heeft ook een reden. We hebben hier al vaker gesproken over de naderende vaccinaties die eraan zitten te komen. Ook bijvoorbeeld die AstraZeneca-vaccinatie bij de mensen die in 55 en 56 geboren zijn. Mm-hmm. Maar het is zo dat wij als huisarts die uitnodigingen moeten doen. En wij krijgen zelf ook heel erg laat die informatie over hoe het precies moet zijn. En als we die informatie volledig hebben, dan versturen we die uitnodigingen inderdaad. En dat maakt dat, want als je wil gaan prikken, dan wil je dat ook zo snel mogelijk doen. Hè? Ja. Maar we moeten wel de informatie hebben. Dus dan maakten we dat je eigenlijk pas zo kort voordat de vaccinatie gezet wordt ook de uitnodiging krijgt. Ja. Dus de mensen hoeven niet in paniek te raken. Het komt wel goed. Alleen het kan wel op het laatste moment die uitnodiging komen, begrijp ik dus. Ja, het kan zijn dat inderdaad kort voordat de vaccinatie gezet wordt, dat je dan pas de uitnodiging krijgt. Ja, en als mensen gevaccineerd worden, dan kunnen ze soms een hele bijzondere wachtplaats hebben. Zo ook een kessel. En daar vertelt huisarts Han Lozen over. Het gaat heel goed in Kessel. We zijn afgelopen week donderdag zijn we begonnen met het vaccineren van de eerste groep patiënten hier in Kessel. En dat is heel goed verlopen. Nou, we zaten met het probleem dat het vaccineren dat lukt wel in de praktijk. Daar is die groot genoeg voor. Maar wat nieuw is in deze vaccinatie ten opzichte van de griepvaccinatie, is dat mensen na afloop nog 15 minuten even moeten blijven tot we ze kunnen observeren. Het is een nieuw vaccin, dus we willen toch zeker weten dat iedereen weer gezond naar huis kan. En voor die 15 minuten heb je wel extra ruimte nodig. Dat zijn te veel mensen om in de praktijk op te vangen. En we hebben het geluk dat we vlak bij de kerk liggen, hè, zoals je hier ziet. Dus we hebben met de kerk contact opgenomen of zij konden helpen en dat wilden ze graag doen. De huisartsen van Kessel hebben een beroep gedaan op ons als kerk om hier de mensen te observeren een kwartiertje tijd na de vaccinatie. En we waren blij om daaraan mee te mogen werken. We hebben in september al een brief gehad van onze bisschop waarin hij ons had opgeroepen indien de vraag zou komen vanuit een lokale huisartsenpraktijk om eraan mee te werken vanuit ook ons besef dat wij samen werken aan de bestrijding van het virus en dat ook ten goede zal komen ook aan de parochiegemeenschap. En dat kan mooi, er is ruimte genoeg. Mensen kunnen met minimaal 1,5 meter makkelijk kwijt. Ja. Het is droog, het was warm, dus wat willen we nog weer? Ja. Ja. We vonden het mooi dat mensen, het zijn ook onze parochianen, het zijn niet alleen maar de mensen hier uit Kessel, maar gewoon parochianen van ons die dan na de vaccinatie hier in de kerk zijn komen zitten en
We vonden dat zij dat moment ook hier bij onze lieve Heer in de kerk beter konden zijn. In de hoop dat je geen allergische reacties kreeg, kun je ook in dat kwartiertje even bidden in de kerk. En ja, daar is de kerk zeker geschikt voor. Ja. Ik zei tegen de huisarts, nou, u bent hier voor de, stel dat er een allergische reactie is. En ik ben hier ook als priester om ook bij te springen, stel dat iemand zich niet lekker voelt, om ook bijvoorbeeld de sacramenten toe te dienen. Dus dat is gelukkig niet nodig geweest. Iedereen is gezond en bleef weer naar huis gegaan. Maar we hebben hier een tijdje gewacht en de mensen ook toegesproken, een hart onder de riem gestoken, gewoon om te laten merken aan de gemeenschap van Kessel dat wij er voor hen zijn, ook in dit bijzonder moment. Ja. Tot zover Kessel en de prachtige wachtruimte daar. Wij gaan even kijken, wie is er nu de komende tijd aan de beurt? Ja, wat nu op het programma staat, dat is nu actueel, hè, en in een deel van de praktijken is de vaccinatie ook al gezet. Dus er zullen ongetwijfeld al mensen kijken die de AstraZeneca-vaccinatie al gehad hebben. Hè. Mm-hmm. Maar waar we nu in Limburg en in de zuidelijke provincies mee bezig zijn, dat zijn eigenlijk de vaccinaties voor de mensen, of bij de mensen die in 1955 en 1956 geboren zijn. En ook de mensen met een fors overgewicht, dus een BMI van boven de 40, hè, die mensen krijgen nu een vaccinatie, mits je tussen de 18 en 65 jaar oud bent. Misschien ga ik nou ook wel wat te gedetailleerd in op de uitnodigingen. En de mensen met een syndroom van Down die niet in een instelling wonen, zeg maar. Dus die thuis wonen en onder de huisartsenzorg vallen. Ja. En ook tussen de 18 en 65 zijn, die vaccineren we ook nu. We hebben de achterstand in Europa behoorlijk ingehaald, heb ik begrepen, hè? We waren ooit bijna het lelijke eentje in Europa. Een van de voorlaatste. Bulgarije zat er achter ons. Maar we gaan nu in de top meedraaien, geloof ik. Ja, dat is goed nieuws. Hè? We doen het goed in de statistieken, inderdaad. Dus die inhaalslag die minister De Jonge beloofde, die lijkt hier toch ook wel waar te maken. Of die lijken we met z'n allen waar te maken, inderdaad. Ja. Dus dat lijkt wel goed te gaan, ja. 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 En het is natuurlijk binnenkort verkiezingstijd, dus alles wat nu eventueel snel kan, dat zal De Jonge ook doen. Want die denkt, straks 17 maart gaan mensen naar de stembus. Ja. Is dat ook nog enige druk die op zijn schouders rust? Ongetwijfeld. Ja, dit doet hem beter, denk ik, dan wanneer het slecht zou gaan. Ja, hè? We vullen het maar eventjes in. We gaan naar de vragen die binnen zijn gekomen. En dat is de eerste vraag uit Koningslust door Mia. Is het verstandig om wat eerder te komen als ik me laat vaccineren? Ja, het is zo dat we in ieder geval, ik praat nu over het Pantaleon, hè. We hebben namens de huisartsenpraktijk hier in Panningen en Helden de uitnodigingen verstuurd. Mm-hmm. En wat we hebben gedaan is dat we patiënten hebben gepland per 5 minuten voor de vaccinatie en daarna moet je dus 15 minuten wachten. Ja. Maar het is wel belangrijk om dus eigenlijk precies op het tijdstip te komen dat op de uitnodiging vermeld staat. Ja. Zodat we het mooi kunnen laten doorlopen en dat er geen wachtrij ontstaat. Want we moeten natuurlijk ook niet hebben dat mensen elkaar gaan besmetten en dat het te druk is. Nee. Dus het verzoek is wel duidelijk om op tijd te komen. Op het moment, dus niet te vroeg, niet te laat, maar op het moment dat op de uitnodiging staat. Gemakkelijke kleding aan, is dat nog een... Dat is wel het advies natuurlijk. Bij de meeste mensen zullen we prikken in de bovenarm. Ja. En dan is het wel makkelijk als je snel de bovenarm kunt ontbloten. Het is overigens ook zo dat als je echt niet wil, of als er een reden is dat er niet in de bovenarm geprikt kan worden, dan kunnen we het ook in de been of in de bil de prik zetten. Hè? Ja. Maar dan moet je er wel aangeven bij binnenkomst, zeg maar. Dan kunnen we daar rekening mee houden. Ja. Dat zou een reden kunnen zijn om het niet in de arm te willen. Dat is een reden meestal. Ik sprak vandaag nog iemand die was recent geopereerd aan één arm. En die zei, ik wil niet in die andere arm geprikt worden. Want dan heb ik een handicap in beide armen, zeg maar. Ja. En na die vaccinatie. Want meestal krijg je toch wel wat spierpijn. Dat zien we toch wel regelmatig, dat je dat kunt krijgen. Ja. En dat kan bijvoorbeeld de reden zijn, hè, dat we dan de prik in de bil of in het bovenbeen kunnen zetten. Ja. Jos uit Meterik heeft de vraag, moet ik mijn vaccinatiebewijs bewaren? Is dit in de toekomst nog nodig, zo'n vaccinatiebewijs? Of hoe werkt dat? Ja, het is meer een bevestiging. Het is eigenlijk een papiertje waarop staat welk vaccin je gehad hebt en op welke dag dat geweest is. Mm-hmm. Maar het is een eenvoudig papiertje, wat eigenlijk alleen een bevestiging is dat je dat gehad hebt. En dat is meer voor de eigen administratie, denk ik. Maar advies zou wel zijn om dat te bewaren. Maar het is niet een officieel bewijs bijvoorbeeld. Het is ook nog niet zo dat het nodig is, hè, dat je ergens een bewijs moet laten zien. Nee. Om
ergens naartoe te kunnen gaan. Daar zijn ze wel mee bezig om te bedenken. Of zou dat... u er een voorstander van zijn? Ja, dat is een goede vraag inderdaad. Het is natuurlijk wel een lastige ethische discussie ook. Want dan moet je goed nadenken over wat je wel daaraan op kunt hangen en wat niet. Inderdaad. Dus welke beslissingen je wel af laat hangen van zo'n vaccinatiebewijs en welke niet. Het is geen medische, maar een ethische discussie, meer iets voor de politiek. Hè? Wat gaan we ermee doen met die vaccinatiebewijzen? Precies, ja, dat vind ik ook dat een keuze is die gemaakt moet worden door de politiek. Inderdaad, ja. Maar dat is overigens nog zo, het wordt ook in een register, hè, bijgehouden wie welke vaccinaties gehad heeft. Ja. En wellicht, dus het is wel bekend wie wat gehad heeft, dus wellicht, stel dat je wel ooit een bewijs nodig zult hebben, dan is het wel bij de overheid bekend wie welke vaccinaties gehad heeft. En daar zou dan wellicht op termijn dus een officieel document voor gemaakt kunnen worden, wat minder moeilijk na te maken is. Waar waarschijnlijk ook weer kritiek op komt, want dat heeft weer met privacy te maken misschien. Ja, ongetwijfeld. Daar zitten natuurlijk meerdere kanten aan zo'n beslissing. Ja. Dit is een vraag van Chantal. Mag ik borstvoeding geven nadat ik ben gevaccineerd? Borstvoeding, dat mag. Tenminste, het lijkt absoluut niet zo te zijn dat het vaccin dat via de borstvoeding doorgegeven wordt. Mm-hmm. Daar is eigenlijk wel goed onderzoek naar gedaan. Dus ja. Borstvoeding, dat is geen reden om dat niet te geven als je de vaccinatie gehad hebt. Dat kan gewoon. Maar daar is goed onderzoek naar gedaan. Maar op de lange duur is dat natuurlijk moeilijk te onderzoeken nu. Of men gaat er toch vanuit nu? Uit alle onderzoeken blijkt dat er dat is geen langdurige gevolgen kunnen zijn. Ja, de langdurige gevolgen, dat is een lastig punt. Natuurlijk, omdat we de vaccinaties nog maar kortdurend hebben. Maar het is dus zo dat het vaccin dat niet via de moedermelk overgaat naar het kind. Okay. Dus op die manier kun je niet doorgeven. Dus dat lijkt echt wel veilig te zijn om aan de baby te geven. Die moet dat niet binnenkrijgen. Dat is eigenlijk niet mogelijk. Dat is goed nieuws voor Chantal. Dan waarom krijgen veel mensen bij de tweede prik meer klachten? Dat gebeurt wel vaker. De eerste keer krijg je klachten, de tweede keer. Ik weet niet of dat bij AstraZeneca juist is en bij Pfizer niet. Dat weet ik niet. Maar je hoort wel eens zeggen, ik heb meer klachten gehad bij de tweede prik. Mm-hmm. Waardoor komt dat? Ja, het lijkt zo te zijn dat bij AstraZeneca het juist niet zo is. Hè, dat de klachten dan minder zijn. En bij Moderna en Pfizer lijken de bijwerkingen na de tweede prik heviger dan na de eerste prik. Mm-hmm. Dus daar zit wel verschil in. Je kunt wel bedenken dat een tweede prik dat meer bijwerkingen geeft. Want het immuunsysteem kent het dan al, hè, het middel waar het op moet reageren. Dus dat kan dan bij de tweede prik sneller in actie komen, waardoor je een kortdurendere, maar hevigere reactie kunt krijgen. Dat zou de theorie kunnen zijn. Maar goed, bij het ene vaccin lijkt dat wel zo te zijn en bij het andere dus niet. Welke heeft u gehad? Welke? Moderna. Moderna. En dat geldt voor alle huisartsen waarschijnlijk. Dat geldt voor alle huisartsen. Ja, dat klopt inderdaad. Ja. Ik ken ook een huisarts die wat meer klachten kreeg naar de tweede prik. Dus bij AstraZeneca is dat wat minder het geval dus. Ja, ja. Ja. Dat was een vraag van Karel van Dijk, maar we gaan tot slot naar de vraag van Bart. Beschermt een coronavaccin ook als het bijvoorbeeld 60% of 95% werkzaam is? Dit is een heel veel terugkomende vraag. Namelijk... ze gaan denken 95% betekent betere bescherming. Geef mij die maar, eigenlijk. Wat kunt u tegen Bart zeggen? Ja, dat is zo natuurlijk. 95 klinkt beter dan 65. Mm-hmm. Is het natuurlijk ook. Dat is een hoger getal. Dus de kans dat je corona krijgt is dan nog wat kleiner eigenlijk. Hè? Maar we moeten het doen met de vaccins die er zijn. En wat je eigenlijk wil is dat mensen dus niet zo ziek worden dat ze naar het ziekenhuis moeten. En voor beide vaccins geldt in ieder geval dat de kans heel erg klein is dat je nog zo ziek wordt, als je het vaccin gehad hebt, hè, mm-hmm. dat je nog zo ziek wordt dat je naar het ziekenhuis moet. Mm-hmm. En dat is eigenlijk wat je wil bereiken. Dus het is wel degelijk een zinvol vaccin, AstraZeneca, waar we heel blij mee zijn, want het beschermt tegen ernstig ziek worden. En de kans dat je het krijgt is ook een stuk kleiner eigenlijk daarbij. Ja.
Is het nou zo de komende weken dat u flink meer moet gaan prikken? Of is het meeste al gedaan nu door u? Of zegt u van nou, ik ben de komende weken net zo hard aan het vaccineren geslagen? Het wordt door de overheid bepaald wie, wanneer welke groepen in welke provincie geprikt worden. Voorlopig zijn we druk met de mensen uit 55 en 56 en de mensen met obesitas en het Down-syndroom. Dat gaan wij aanstaande vrijdag doen. En daarna is het eigenlijk wachten op een seintje vanuit de overheid wanneer de volgende groep weer aan de beurt zal zijn. We zijn wel in de huizen geweest nog onlangs voor de eerste prik. En dat was met Pfizer, dus die mensen worden over 3 weken nog een keer geprikt, dus dat zal over 3 weken zijn. Maar de mensen die aanstaande vrijdag geprikt worden, vanuit de Pantaleon in ieder geval, die krijgen 3 maanden later weer de volgende prik. Dus aanstaande vrijdag, dat is op korte termijn waar we het meest druk mee zijn. En nu jullie meer ervaring hebben met prikken, gaat het prikken dan ook makkelijker of werkt dat zo niet? Ja, dat denk ik wel. En zeker ook de organisatie van zo'n dag. Dat, maar ook het prikken zelf? Ja, prikken zelf, dat is niet de meest ingewikkelde handeling. Nee. Dus als je dat een paar keer gedaan hebt, dan gaat het wel steeds makkelijker. Dat is zonder meer zo. Maar dat heb je zo onder de knie. Ja. Dan zijn we een beetje door de vragen heen. En we begonnen zojuist over dat Bruls versoepelingen wilde in de steden. Maar hoe luistert u daarnaar? Denkt u rustig aan? Laten we eerst even afwachten. Ja, medisch gezien, ik kijk ook vanuit de medische hoek natuurlijk. Lijkt het me verstandig om voorlopig nog even pas op de plaats te maken en niet te snel te gaan met de versoepelingen. Zeker met dat R-getal boven de 1 en je gaat de boel weer helemaal opengooien. Ja, dan denk ik dat het weer als een lopend vuurtje rondgaat. Aan de andere kant kan ik me ook voorstellen dat veel mensen het ook wel beu zijn, de regels die er nu zijn. Maar ja, tegen hen zou ik willen zeggen, toch nog even volhouden helaas, tot de vaccinatiegraad waarschijnlijk een stuk hoger is dan wat het nu is. En ik denk dat dan het moment komt dat je toch wel langzaamaan steeds meer versoepelingen kunt gaan toepassen. Ja. Meneer Fransen, dank voor de antwoorden. En u kunt nog altijd vragen sturen naar corona@omroeppnm.nl. En donderdag is er weer een vaccinatieupdate. Voor nu een hele fijne avond.